Paniek in de tent. Sluikreclame wordt verboden. Vloggers moeten voortaan zeggen dat ze betaald worden om te liegen. Kinderreclame is net zo erg als kinderporno en er wordt gedreigd met enorme boetes van maar liefst €225.000. Ja, de media zijn lekker bezig om angst te zaaien. Ze hebben ergens wel de klok horen luiden, maar wat is er nu werkelijk aan de hand? Op 25 mei 2016 diende de Europese Commissie een wetsvoorstel in om de richtlijn audiovisuele mediadiensten te wijzigen. De media komen er nu pas achter en trekken meteen conclusies, maar dat kan nog helemaal niet. Het voorstel moet eerst nog goedgekeurd worden door de Europese Raad en het parlement. Daarna moet de wet in Nederland veranderd worden. Tot die tijd hebben toezichthouders geen enkele bevoegdheid met betrekking tot reclame op bijvoorbeeld YouTube. Wat ze wel kunnen doen, is mensen vragen om aan zelfregulering te doen. Dat betekent dat je afspraken maakt met mensen, zodat ze zich vrijwillig aan bepaalde fatsoensnormen gaan houden. Ik bespreek de achtergrond van reclame, de handhaving, bewijs en hoe je verstandig kan omgaan met reclame. Reclame mag wat mij betreft volledig verboden worden. Het levert alleen maar schade op. Het belangrijkste nadeel is dat alles draait om psychologische beïnvloeding. Mensen aanzetten tot slecht koopgedrag. Ze laten twijfelen over hun eigen beslissingsvermogen. Hun zelfvertrouwen koppelen aan overvloedig consumeren en een ongezonde levensstijl faciliteren. Reclame heeft een hoge irritatiefactor. De godsganse dag worden we gespamd met uitingen die we niet willen horen. Naast de verspilling van onze tijd en middelen levert dat ook stress op. Je wordt geleefd alsof je hersens niet meer van jezelf zijn. Reclame heeft wel een groot probleem. Bedrijven zijn steeds harder gaan schreeuwen. Steeds meer, steeds harder en iedereen doet mee. We moeten wel. Als je gewoon kwaliteit levert zonder achterlijke reclame, dan word je niet gehoord en verkoop je niks. Dus houden mensen het maar in stand, want geld stinkt niet. We hebben dus met z'n allen een situatie gecreëerd waarin reclame wordt gezien als een noodzakelijk kwaad. Maar dat betekent niet dat handhaving achterwege kan blijven. Het blijft namelijk wel schadelijk, maar er is wel een groot probleem. Vloggers moeten bijvoorbeeld gaan melden dat ze aan betaalde reclame doen. Maar wat is nou precies betaalde reclame? Kijk, in de televisiewereld is dat heel makkelijk. Het zijn miljoenen bedrijven en alles is daar commercieel. Alles en iedereen wordt daar betaald. Alles draait om reclame. Het is dan logisch dat een toezichthouder daar toezicht op kan houden. Maar op internet hebben mensen andere motieven. Dat zijn veelal particulieren, vaak zelfs nog kinderen, die gewoon een willekeurige winkel binnenlopen, daar producten filmen die ze kopen en gaan eten. Reclame door amateurs is bijna niet te bewijzen. Niemand kan een kind of jongere verbieden om op straat, in winkels of thuis merken te filmen en te uploaden. De hel breekt los als het commissariaat voor de media boetes gaat sturen naar kinderen. Naar anderen ook trouwens, want zij zorgen er wel voor dat er niks te bewijzen valt. En wat valt eraan te doen als iemand binnen in zijn woning filmt en de namen van merken te zien zijn? YouTube heeft trouwens in zijn voorwaarden staan dat je bij het uploaden van je video's moet aangeven dat er betaalde promotie te zien is. De zogenaamde contentvermelding onder de geavanceerde instellingen. YouTube past dan zijn eigen advertenties aan en biedt een functie aan om je kijkers te informeren. Zelfregulering dus, waaruit blijkt dat betuttelende Europese regelgeving onnodig is. Vooral niet omdat het beoogde doel, het beschermen van kinderen, niet behaald wordt met betutteling. Sluikreclame is in de televisiewereld heel normaal. Denk bijvoorbeeld aan sportwedstrijden. En wist je dat er met productplacement in bijvoorbeeld goede tijden, slechte tijden wordt bedoeld dat elk merk dat je ziet betaald is? Daar wordt dan niks aan gedaan. Buiten de media is alles reclame. Overal lopen mensen rond met producten waar gewoon heel groot een merknaam op staat. Kinderen worden daar ook door beïnvloed. Een melding zal niet helpen. Wat is overigens het verschil tussen iemand die gewoon uit domheid een product koopt en aanprijst en iemand die daarvoor betaald is? Dat verschil is voor kinderen ook niet duidelijk. Als je daar niks aan wil doen en niet tot een algemeen reclameverbod wil komen, dan blijft het probleem bestaan. Betutteling en extra regelgeving leiden enkel tot willekeur. Je krijgt hetzelfde probleem als bij auteursrechten. Een hatertje doet aangifte en het commissariaat voor de media start een onderzoek. Of je het nu wel of niet gedaan hebt, je moet er tijd, geld en energie insteken en je blijft altijd met de schade daarvan zitten. Ook zullen er felle discussies ontstaan. Men wil tevens een verbod op reclame gericht op kinderen. Maar YouTube is officieel voor 16 jaar en ouder en dus kan iedereen zich erop beroepen geen video's gericht op kinderen te maken. Samen in gesprek gaan is echter geen slecht idee. De eisen van het commissariaat zijn niet onredelijk. Melding doen van reclame, geen sluikreclame, verantwoordelijkheid en voorbeeldfunctie zijn zaken waar ik al jaren achter sta. Het zou fijn zijn als er een zwarte lijst komt van YouTube-kanalen die hun slechte content enkel inzetten voor het beïnvloeden van kinderen. Als ouder of kind wil je natuurlijk niet afhankelijk zijn van het recht of het fatsoen van de vlogger. Maar wat dan? Opvoeden en leer het kind om kritisch te zijn. Laat het kind niet alleen zonder toezicht op het internet, maar kijk mee en leg uit. Leg ze uit dat er maar 2 motieven zijn op internet, geld en overtuiging. Leg ze uit dat de realiteit anders is.
Iets wat een ander mooi vindt, hoeft voor jouw kind niet mooi te zijn. En een overtuiging hoeft niet per se jouw overtuiging of mening te zijn. Leer het kind normen en waarden en leer ze om niet hebberig te zijn. En koop producten die kwalitatief goed zijn en zichzelf kunnen verkopen. Laat producten uit de reclame links liggen. Dan hebben we op een gegeven moment helemaal geen reclame meer nodig.